ooit volgens mij een slang gegeten. Wat is jou het meest bijgebleven van je eerste werkdag? Toen ik hier voor het eerst kwam, toen dacht ik echt een beetje, wat is dit voor speeltuin om het zo te zeggen? Want er werd met ballen gegooid, er werd veel geouwehoerd. Dus ik dacht echt van, wat is dit? Maar uiteindelijk vond ik het zo mooi. En toen, ja. En ik ben hier nog steeds 5 jaar later, zeg maar. Dus. Ja, vandaag is toch de dagdag, of niet? Ja, vandaag 5 jaar aan de zaak. Ja, gefeliciteerd. Superleuk. Dankjewel. Ik vond het wel mooi. En ik merkte op een gegeven moment ook dat ik er perfect tussen paste. Dus Ja, dat is helemaal top. Ja, toch? Helemaal goed. Ja. Voor mij was echt, ik kwam aangelopen en op de afdeling, iedereen was natuurlijk heel hard aan het werk. En in één keer kom je binnen, iedereen heeft aandacht en even aandacht geven aan die persoon. Ja, voelde dat echt is ook gewoon, heel belangrijk. Voelde echt als thuiskomen, echt heerlijk. Ja, leuk. Wat wilde je vroeger als kind worden? Nou, dat is lastig. Heel veel mensen weten natuurlijk wat ze willen worden, maar ik heb geen idee. Heb jij misschien voor jezelf Ik iets wilde wat je- vroeger altijd profvoetballer worden. Echt waar? Ja, maar dat is al wel heel snel... Gaat niet lukken? Nee, ik Wat was niet zo probeer goed. dan? Of, Nou, ik zit al vanaf jongs af aan op voetbal, maar niet goed genoeg. Oké, maar je hebt het in ieder geval geprobeerd, dus dat is Ja. wel goed. Oké, waar kan je echt slecht tegen in het dagelijks leven? Ik weet niet, gewoon mensen die om de kleinste dingen een beetje zitten te zeiken en zo, zeg maar. Die altijd moeilijk doen en nooit ja zeggen en altijd tegenstribbelen, zeg maar. Dat vind ik gewoon heel irritant. Ja, mee eens. Ja. Jij, ben je het mee eens? Ik ben daarmee eens, maar ook mensen die gewoon niet eerlijk zijn. Wees Ja, gewoon eerlijk. ook. Dat. Eerlijk en oprecht. En dan, dat is belangrijk. Ik hou ook niet van liegen. Nee. Nee. Wat is het eerste wat je doet als je thuis komt van werk? Oké, de zooi opruimen voor mijn dochters. Ja, maken die altijd een soortje van. Het zijn 2 tienermeiden, of pubers. Dus dan, de tassen liggen overal, schoenen liggen overal. Aardig helemaal bezaaid met alles. Dus dat is het eerste wat ik doe. En natuurlijk de hond aaien. Oh, je hebt een hond? Ja, een labradoodle. Dus die zijn Oh ja. helemaal enthousiast. Ja, Mm. dat. En dan kan ik beginnen met koken. En Ja, jij? thuis kom van werk, als eerst ga ik op de bank liggen. waar? Ja, lekker chillen. Even bijkomen en dan... Ja, maar mijn vader is dan altijd aan het koken, dus dan moet ik altijd wachten. ja, en hij kookt en jij ruimt af? Of, Nee. Ik heb een fitbandje thuis. Oh ja, Ik hoef niet zoveel te doen, nee, gelukkig. ideaal. Ja, Nou, goed dus- geregeld, toch? ja, zeker. Wat maakt jou op werk altijd direct vrolijk? Ja, mijn collega's. Echt heerlijk als ik jou al zie, vind ik ook wel blij. En als ik hier binnen kom lopen, iedereen is altijd enthousiast en vrolijk. Iedereen zegt goedemorgen en hoe gaat het ermee? Vragen hoe het met het weekend gaat. En jij dan? Ik ben wel benieuwd wat jij dan... Voor mij wat is voor jou? is het eigenlijk ook wel een beetje hetzelfde. Ik vind het ook altijd wel leuk als ik mijn collega's spreek en zo. Ze zijn altijd open voor een praatje en dat vind ik wel mooi. Nee eens. Ja, ik sluit me volledig ook bij jou aan, dus leuk. Wat is jouw favoriete moment van de week? Oh jee. Ja, dan kom ik toch bij mijn avondbakje chips en mijn bad. Ik mag altijd elke avond graag in bad en een bak chips eten. Dus dat is, dat is mijn moment van rust. Dat is niet gek. Nee, toch? Nee. Maar de weekenden zijn ook goed. En ja, zo zijn er natuurlijk wel meerdere momenten. Maar dat is toch wel één ding wat echt wel bij mij past. Lekker in bad en dan een serietje kijken of Ja, zo. dat. En wat kijk je voor serie? Verschillend. Verschillend. Net wat de stemming is. Oh ja. Ja. En jij wil ook van Netflix kijken? Ja, ik doe dat ook wel, maar ja, mijn favoriete momenten in de week is denk ik wel het weekend. Vrijdagmiddag naar het weekend toe. Ja, dat snap ik. Dat ik lekker zaterdag lekker naar de voetbal kan gaan en 's s'avonds lekker uit met mijn kameraden. Ja, Dat vind ik wel heel mooi om te doen. vooral weer slecht terugkomen? Of, Ja. Wel zoveel mogelijk proberen te drinken natuurlijk. Toch wel. Ja, zeker. Dat gaat goed? Zeker. Ja. Wat vind je buiten je werk het leukste dat je met collega's hebt meegemaakt? Nou, je hebt wel wat meegemaakt in 5 jaar, denk ik. Ik ben een keer met mijn collega's naar het casino geweest, met een paar collega's. Oké. En dat was zo lachen. Dat hebben we ons echt vermaakt, dat moeten we echt vaker doen. En, Heb je wel wat gewonnen dan, of niet? Nee. Nee. Niet nee. Je hebt alles wat je hebt gewonnen, heb je waarschijnlijk weer opgewonnen. Ja, alles was op. Ja. Maar het was wel echt een hele mooie avond. En een keer naar de voetbal geweest. En uitgaan, dan kom je ze wel eens tegen. Dan ga je ook wel een beetje samen suipen en zo. Dus dat vind ik wel heel mooi. Ja, ik heb hetzelfde. Weet je, de etentjes met de collega's, de Ja. werktijd, de feestjes. Een keer een vrijgezellenfeest van een van de naaste collega's. Dus nou ja, echt hartstikke leuke dingen. Oh, oké. Wat is het gekste dat jij ooit hebt gegeten?
zure leverworst, denk ik. Oh, hier. Of Nee. thuis gewoon? Ja, met een kameraad. Zure lever. Ja, met zijn vader. Die had mij zure leverworst gegeven. Dat vond ik zo smerig. Maar echt omdat het over datum was? Of gewoon... Nee, gewoon leverworst en dan gewoon in zuur, zeg maar. Oh, Ja, dat vond ik zo smerig. ja, dat snap ik. Dat En zou- jij? Ik denk wel, ik heb ooit volgens mij een slang gegeten. Een slang? Ja, ik zat ergens midden in de jungle. Het was toevallig een slang gevonden en toen hebben ze dat in stukjes gesneden en opgegeten. Dus, en wij waren daar op dat moment, dus Maar dat was wel lekker. het was een beetje kipachtig volgens mij. Het is al lang Oh, geleden, maar ik heb het wel prima. opgegeten. Ja. Oh. Oké, nee, wat ben jij? Denker of doen? Ik ben een doener. Ik hou niet echt zo van om iets te bedenken. Ik heb liever dat ik het gewoon zelf doe, zeg maar. Ja? En dat vind ik gewoon veel fijner om te doen. Ik laat iemand anders wel denken. Ja, nou, voor mijzelf is het allebei, denk ik. Ik ben echt een denker, maar als ik eenmaal wat doe, dan ben ik een hele goede doener. Dus een mix, denk ik dan maar. Nou, dat is ook mooi. Ja, toch? Een mix, zeker.